Nou, het lijkt erop dat Ipe een verdedigende tactiek heeft bedacht. Want hij heeft al zijn stukken nog op de eerste drie rijen staan. De Looyer houdt juist de spanning in het centrum vast. Hij laat zijn pion niet afruilen en laat zijn pion door van de wijs brengen. Is het bluff of is het echt gevaar? Nu in moeilijkheden. Je zag hem net met boksen ook al flink tekeer gaan. Hij wil zijn stelling compenseren met het boksen. Het boksen was ook de laatste zet van Ipe Momerslag. En Louis lijkt nu met een pion naar voren te willen gaan, om te gaan promoveren. Hij heeft een grote pion in meerderheid. Hij staat duidelijk beter. Maar hij heeft heel weinig tijd. Weg voor de laatste ronde boksen. De allerlaatste beslissende ronde. 1 minuut voor Louis. 2,5 voor Ipe. Zo, de joker deze stelling weet niet te redden. De Looyer gaat met zijn pion naar voren. Ja, Louis, als deze een nieuwe dame te halen. Als deze aan de overkant is, is het alles beslissend. Dit zal maar Ipe... heeft weinig tijd. 52 seconden voor Louis. Ipe zal er alles aan moeten doen om de pion te stoppen. Louis staat heel erg goed, bijna gewonnen, maar zijn tijd. Hij haalt hij nog 40 seconden. 35 seconden. Ja, de pion gaat dreigt naar de overkant te gaan. Maar deze de pion wordt geslagen. 26 seconden voor Louis. Nog 23. Nog 8 seconden voor Louis. 7. Oh. 6. Hij wil nu 3 seconden. 2. 1 seconde! Dames en heren, de officiële uitslag. De eerste wereldkampioen schakelbotsen. En daarmee winnaar van de WCBO, WCBO wereldkampioenschapsgordel. Wegens het vallen van de vlag. Dames en heren, dat is Ipe!